Welcome Stiermensen in deze week. Je hebt de energie van de dove. Dat is een major situation that come up voor jullie Stiermensen. De energie van de dove, you see dat iemand masculeert zichzelf in some sort of a corporation institution and creëert heel veel chaos. Op maandag, een major issue, de geheim. Geheim is nou boven water gekomen. Is as if jullie stier moeten geweten over some sort of a geheim that was created by a fish, crab of scorpion person. Misschien deze person is a family lid, je partner, maar deze person had heel veel geheim. Dinsdag heel veel van jullie stiermensen draaien rug naar deze fish, crab of scorpion person. You recognize that deze fish, crab of scorpion person had niet oprecht tegenover u en je stand stevig. Je recognize dat deze persoon, je moet deze persoon achter jou verlaten. It is a fish, crab of scorpion person. Deze vrouw had heel veel geheim. Stiervrouw, je bent in de omgekeer. Jullie stiervrouw recognize dat je moet of je krijgt of je moet even heel veel geld gaan uitbetalen om een eind te komen naar some sort of a conflict surround geld. Deze conflict surround geld heeft mee te maken met een fish, crab of scorpion person. En het is een situatie waar mensen recognize dat jullie stiervrouw had heel veel geprofiteerd from a dood fish person. En deze dood fish person, mensen recognize dat a fish person is dood en jullie stiermensen had geprofiteerd en hebben heel veel geluk gekregen van de dood van de fish person. En mensen al recognize en het is as if jullie stiermensen moet even de verdiensten of de geld even gaan teruggeven aan de familie van deze doodvisperson. Dat is een situatie dat komt op dat sommige van jullie had some sort of a connection waar je manipuleert of iemand helpt je om een situatie te manipuleren om heel veel geld. Omdat deze week heeft heel veel problematieke financial situatie concern en heeft mee te maken met jullie stiervrouw. Dat is een huge financial problemen met andere mensen. En jullie stiermensen hebben geprofiteerd en je geluk is nu tot een eind gekomen omdat dit is Jupiter in vis. Jupiter in vis is dat de planeet van Jupiter is waar jullie stiermensen profiteren van een vis en krijgen heel veel geluk via een vis. En nu, het tower moment is hier. Dus het is een situatie waar misschien je was getrouwd met een visperson, misschien een visperson is overlijden en je gebruikt deze visperson identity informatie, gedachten om even voor jezelf te creëren, financial status voor jezelf, dat soort van situatie. En nu, het is nou boven water gekomen. Dus ik zie voor heel veel van jullie stiervrouw financially, er is een probleem voor jullie. Waar jullie visvrouw moeten heel veel geld gaan even terug gaan betalen. A corporation institution op vrijdag recognize some sort of geheim spelen in deze institution, waar mensen profiteren van heel veel geld. Deze corporation institution recognized that there was corruptie in a corporation institution en hoe mensen manipuleren de position of manipuleren manier om andere mensen geld te geven. Dus de uitbetalen van geld waar mensen creëren some sort of a chaos zodra geld dat moeten uitbetalen het nooit uitbetaald kunnen worden. En in deze week, jullie stiermensen staan stevig in je scholen dat deze geld wordt uitbetalen. Dus ik zie dat jullie stiermensen gaat je excuses aanbouwen voor iets dat is gebeurd. Jullie stiermensen is nou van op de hoogte dat heel veel geld
moeten uitbetalen. Misschien uit jullie financial situatie met de familielid of a corporation nou recognize, jullie stiermensen in een corporation recognize dat er heel veel conflict was daar over geld en mensen in een corporation institution recognize dat iemand manipuleert een situatie en there was problem surrounding heel veel geld. Now, the conflicts surrounding heel veel geld hebben mee te maken met iemand manipuleren situatie om heel veel geld te krijgen. En het eind is hier omdat mensen recognize that there was corruptie concerning collega's in some sort of a corporation with and it's around heel veel geld. Dus maandag is een major dag waar geheim van some sort of a corruptie in some sort of a huge corporation is boven water gekomen. Dinsdag mensen recognize dat een visgreep of scorpion vrouw manipuleert een situatie om heel veel geld uit te krijgen uit some sort of a groot institution en deze vrouw wordt gepakt. Verdriet voor deze vrouw, want deze vrouw, mensen recognize dat deze vrouw was niet boven water. Jullie stiermensen gaan zorgen dat stiermaker Stenbogen krijgen de geld van wekens dat jullie stiermensen recognize dat deze person is zeer deceptive, oké? Deze person had heel veel geheim. Okay, de energy van de moon is geheim. En manipuleer een corporation institution en had heel veel geld gekregen. En jullie stiermensen staan stevig in de schoenen dat deze vrouw gaat alle geld even teruggeven aan een corporation institution, omdat het was niet voor ze. Dat is je geluk en de geluk dat is zoiets als jullie stier samen met een vispersoon. Creëer some sort of a manier om geluk te krijgen. Heel veel geluk, geld. En een situatie is nou boven water gekomen waar mensen krijgen inzicht. Dat een vispersoon data en informatie of ideeën was gebruiken om jullie stier te creëren heel veel financial stability voor jezelf. En dit komt uit als je had some sort of a relatie of zo met een stierperson of met een visperson. Heel veel van jullie, je geld is zoiets als een ontplofte momenten. It's daar waar jullie stiervrouw moet heel veel mensen, heel veel geld even gaan terugbetalen. Dus de situatie voor heel veel van jullie stiermensen is over verdriet. Verdriet van je financial status komt op voor jullie stiervrouw, omdat jullie stiervrouw is connect met een netwerk en een groep van mensen dat manipuleren een corporation om heel veel geld uit te betalen en mensen nou krijgen en recognize de foul play van wat is gebeurd. Als ik zie, en excuses, jullie stiermensen, gaat je excuses aanboden aan iemand and recognize that there was some sort of a oneerlijk spelletje that was creëerd. Dames en heren, ik hoop, ik zie some sort of a new start waar sommige van jullie resolve of recognize some sort of a oneerlijk situatie en een resolutie komt hier aan. Namaste.